hazır değildim. Bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Gidelim bu dünyada, oh oh oh. Beni dal yanına, oh oh oh. Geçici yok, çektim dertlerin, düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldüm. Beni yor, beni bal, beni soy, beni mal. Deli oldum baksana, rüyayla yaşamın arasında. Sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim, yollar sonunda diyorlar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Oh, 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 oh. Beni dal yanına, oh, oh, oh. Gidelim bu dünyadan, oh, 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 oh. Beni dal. Sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Van het gemeentehuis in Os. Maar een bijzonder welkom natuurlijk voor het bruidspaar. Ik zou zeggen, ga er even voor zitten. Haal diep adem. Laat het maar over jullie heen komen. We hebben van tevoren even contact gehad. We zijn hier om samen de liefde te vieren en deze liefde te bekronen met een huwelijk. Geen ellenlange toespraken voor jullie. En vast als het weer kan, dan komt het feest. Dat houden we allemaal met z'n allen nog te goed. En voordat ik jullie ga vragen elkaar het ja-woord te geven, moet ik jullie in kennis stellen van de wettelijke bepalingen uit het burgerlijk wetboek. Wat staat er in het burgerlijk wetboek over het huwelijk? En dan weten jullie ook waar je ja tegen zegt. Echtgenoten zijn elkaar trouw, hulp en bijstand verschuldigd. Zij zijn verplicht elkaar het nodige te verschaffen. Echtgenoten zijn jegens elkaar verplicht eventuele kinderen te verzorgen te voeden en de kosten voor de huishouding en de opvoeding en verzorging van de kinderen komen ten laste van het gemeenschappelijk inkomen. Nou, dit is even heel kort samengevat het huwelijk in de ogen van de wet.
Maar ja, de huwelijk is natuurlijk niet alleen maar gebaseerd op verplichtingen. Het is gebaseerd op liefde. Je wilt je leven met die ander delen. Nou, om het huwelijk voor de wet te kunnen voltrekken, is verplicht dat er getuigen aanwezig zijn. Ik ga heel even de namen controleren. Sibel, Sibel, Ervaaltje. Ariel Sibel. Klinkt al beter, hè? Ja. En Haris Kuptje. Oké, dan heb ik de goede getuigen hier bij de hand. Bruidspaar, dan wil ik jullie vragen te gaan staan. En elkaar als teken van vergeving de rechterhand te geven. De camera al klaar. Ja. En we hebben ook live verbinding. Heel goed met jouw moeder? Jouw mother? Als dat niet, dan is de verbinding. Als dat niet, oké. Dan. Kam Kutje, neem jij aan dat je wettige echtgenote Sevil Anna Oisi Sevil Novru Zozu, nee Zoza, ja excuus, en beloof jij trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Wat is daarop je antwoord? Ja. Nou, ik heb een heel duidelijk overtuigend ja gehoord, heb ook, ja, heel goed. Sevil Anna Oisi Sevil Novru Zova. Neem jij aan tot je wettige echtgenoot Ozan Kam Kutje en beloof jij trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Wat is er op jouw antwoord? Ja. Ja, ik heb het zo gedaan. Met twee keer een duidelijk ja, dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand in naam der wet dat jullie door het huwelijk aan elkaar zijn verbonden. En ik wens daarbij dat jullie de kracht gegeven wordt trouw te blijven aan zojuist afgelegde belofte. Ik weet niet of jullie nog ringen willen wisselen. Of dat, heb je al? Goed zo. Dan kunnen we overgaan tot het tekenen van de actes. Ga rustig zitten. Ja, oké, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja. Ga op de handtekeningen zitten. Beide acties moeten worden getekend, dus je moet aan alle handtekeningen tussen deze twee lijnen. Dus deze twee lijnen? Ja. Allebei ja. Ja. Zeg, imzalardan sonra. Buraya bak ya. Ja, dat is goed. Buraya bir bakıyoruz. Mooi handtekening. Deze kant op, met de handtekening. Ja, even playback. Dank je. Dank je wel. En dan op deze hoek willen we graag... Heel graag. Zet ik hem uit, toch? Buraya bir bakıyoruz. Oğlum mutlattayım. Atarken bir de. Bu niet tekenen of niet? Dat zal ik doen. Maar u maakt het wel spannend. Ja toch? Ja. Wat denkt u van nou dan zullen? Ja, het straalt er vanaf. Ja? Ja. Dan ja, ga je tekenen. Ja. Buraya bir bakıyoruz dan. Dank u wel. Ja. Zal ik hem nog even aftekenen? Dank je. Dit is ook het moment dat ik een trouwboekje teken, wat je straks meekrijgt als bewijsstuk van jullie trouwen. Van de akte die nu is ontstaan. Op dinsdag 5 januari 2021 is in de gemeente Os het huwelijk voltrokken van Ozan Kam Kutje
en civiel, Anna, poëzie, civiel, nog een zoveel. Zij hebben gevraagd dat zij haar aanneming tot echtgenoten trouw als verplichting te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Waarna de ambtenaar van de burgerlijke stand uitspraak heeft gedaan dat zij het huwelijk aan elkaar gaan verbinden. De bruidegom is de zoon van Hannes Kutje en civiel. De bruid is dochter van Anna Verus Novruzoi en Zala Sahir Novruzova. Als getuigen waren tegenwoordig Hallis Kutje en Sigil. Waarvan de akte opgemaakt door de ambtenaar van burgerlijke stand van de gemeente Os. Mijn taak zit erop. Voor de wet zijn jullie man en vrouw. Ik hoop en wens. Ik wil graag afsluiten. Heel veel geluk met de wensen. Dank u wel. En in jullie trouwboekje ook. Hallo. Gefeliciteerd met jullie. Hayallerime mani. Seni bir gün görse gülüş, utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Oh, ki ihtimali, ne olur o zaman o benim halim. Dayanmak çok zor mu? Gidelim bu dağlar, denizler engeldi sevene.